mooi voort. Hi Mats. Goedemorgen. Ik ben Jabbi de Bruin van camping De Grijpalen Westergeest. En we hadden hier met de traditionele braderie. En Fancy-Fair, rommelmarkt, neem maar op. Wat had je hem alweer? Nou, we doen voornamelijk heel veel creaties met droogbloemen. Alles is handgemaakt. Ik geef ook workshops, maar niet hier hoor, dat niet. Maar voornamelijk heel veel met droogbloemen. En alles is heel duurzaam, handgemaakt en zo goed voor het milieu. Ja, stonden we op de merken in Boetenpost. En toen ben we vregen om weer op deze merken te gaan staan. En vandaar dat we hier Joert binnen. We komen helemaal uit Disney op deze camping. Het is gewoon geweldig om hier aanwezig te zijn. De activiteiten van de band die dingen worden, dat kost het de ouders geen cent. Maar zulke soort dingen zoals Joert, we centen weer op, waar de band weer van kinderen te kano varen en neem maar op. Dus dat is, je houdt ook even iets dat ze zeiden van nou, wie doet ik voor de band met z'n allen.